coronajaren zorgen nu voor vollere kleuterklassen. Als ik kijk naar de instroom vanaf februari tot en met nu, dan spreken we echt wel over 10 nieuwe kleuters. En dat is op een klein dorp als Kortschene, zijn dat er echt wel significant meer dan in de jaren ervoor. Niet iedereen hield blijkbaar altijd 1,5 meter afstand. En verder in deze Zeeland nu. Problemen met universele sleutels. Levenswerk van Torsten gered. Goedenavond. Reken eventjes terug. Wat deed u in 2020, 2021? Inderdaad, tijdens de lockdown. Veel thuis, veel tijd. In Zeeland leidde het tot een piek in het aantal geboortes. In 2021 werden er bijna 170 baby's meer geboren dan in het jaar daarvoor. En die coronababy's worden dit jaar 4 en gaan nu voor een belangrijk deel voor het eerst naar school. En dat is te merken, onder meer in Kortschene. En hier zien we allemaal boerderijdieren en stroken. Een groepje kleuters in de groep 1-2 van IKC de Zuidvliet in Kortschene. Hier is het dit jaar drukker met kindjes van 4 dan andere jaren. Wij zien dat zeker in de cijfers terug. Wij krijgen ieder jaar van de gemeente de cijfers van de kinderen die er geboren zijn. En wij zien in het jaar dat er corona was en mensen thuis zaten in de lockdown zeker een verhoging van het aantal kinderen. En met name in juli en augustus. En dat vertaalt zich nu hier bij u in de kleuterklas? Ja, als ik kijk naar de instroom vanaf februari tot en met nu, dan spreken we echt wel over 10 nieuwe kleuters. En dat is op een klein dorp als Kortschene, zijn dat er echt wel significant meer dan in de jaren ervoor. Nee joh, deze kan er wel doorheen. Ga dat proberen. Het heeft te maken met de coronajaren. In 2021 zijn er in heel Zeeland zo'n 170 baby's meer geboren dan het jaar ervoor. En die kindjes gaan nu grotendeels in Zeeland naar school. Het zijn dus eigenlijk coronakleuters. Relatief veel jonge kleuters in de klas dus. En dat levert wat uitdagingen op. Kinderen die nog hulp nodig hebben met de spullen in de tas te doen, om als basis te noemen. Alleen naar het toilet kunnen gaan. Je schoenen zelf aan en uitdoen. De jassen dicht. Dat gaat nog komen die periode, want we hebben nog allemaal mooi weer gehad. Maar daaraan zien we wel dat dat voor sommige kinderen nog best wel een uitdaging is om daarmee aan de slag te gaan. Wij zijn een relatief kleinere school. Wij zien dat we deze kinderen die je hier achter ziet eigenlijk gewoon kunnen opvangen in de groep. We starten nu met een wat grotere kleutergroep, omdat de instroom nu groot is. Maar verderop in het jaar stromen er wel nog kinderen in, maar dat zijn er gelukkig wel wat minder. Dus daardoor blijft het wel behapbaar samen met de juf en de zorgassistent in de klas. Zwaaiende kleuters. De maker van de reportage, Marieke Kerklaan, staat hier aan tafel. Marieke, 170 extra baby's dus. Hoe zit dat in de rest van het land? Nou, dat is in de rest van het land ook te zien. In 2021 waren er 10.000 baby's meer dan in een ander gemiddeld jaar. En ja, als je dan kijkt naar Zeeland, zie je dan nog verschillen per gemeente? Jazeker. Hier in Kortschene dus inderdaad die stijging. Dat zie je ook terug in heel de gemeente Noord-Beveland. Die stijging geldt ook voor andere gemeentes zoals Tolen en Terneuzen, Schouwen-Duiveland. Maar bij andere gemeentes zie je dat weer niet. Zie je een daling of zelfs gewoon een neutraal punt. Dus het scheelt echt per gemeente. En bijvoorbeeld die daling zie je bij Rijmerswalen en bij Borselen. Ja, dus nu 170 baby's erbij, extra baby's. Ik zou zeggen, dat klinkt als muziek in de oren natuurlijk van Hugo de Jonge. Die wil meer Zeeuwen. Zien we die piek dan ook weer volgend jaar nog misschien? Nee, het is echt een tijdelijke piek geweest. Echt in die coronajaren dat mensen even thuis zaten, even wat meer tijd voor elkaar hadden. Dat is echt die tijdelijke piek geweest. En het is eigenlijk ook wel aardig nieuws. Want ik bedoel, het heeft natuurlijk heel veel ellende opgeleverd, die coronajaren. Denk aan ziektes, overlijdens, mensen die door long-covid tot op de dag van vandaag er last van hebben. Dus eigenlijk is het gewoon even heel mooi nieuws dat die jaren geleid hebben tot wat extra leven in Zeeland. En op onze website staan geloof ik alle cijfers, hè? Klopt, dan kun je dus terugkijken hoe het per gemeente is met die daling of met die stijging of met dat neutrale cijfer. Marieke Kerklaan, dankjewel. 4 appartementen moesten vannacht worden ontruimd in de Haringvlietstraat in Middelburg. Nadat in een van de appartementen op de 2e verdieping brand was uitgebroken. Bij het uitbreken van de brand in dat appartement was een persoon aanwezig, maar die kon de woning op tijd verlaten. De brand was snel onder controle en ook verder vielen er geen gewonden. De politie is wel op zoek naar getuigen van de brand.
Bij een aanrijding tussen een trein en een voertuig vanmiddag in Krabbedijken is iemand om het leven gekomen. De politie gaat vooralsnog uit van een ongeluk, maar houdt alle scenario's nog open. De aanrijding gebeurde iets na 1:30. Tussen de stations Kruiningen-Ierseke en Bergen op Zoom rijden sindsdien geen treinen. De verwachting is dat het oponthoud in ieder geval tot begin van de avond duurt. Er zijn bussen op het traject ingezet. Politie, douane en de Koninklijke Marechaussee houden de havens in Vlissingen-Oost momenteel extra scherp in de gaten. Aanleiding is mogelijk de vondst van een partij van ruim 1000 kilo cocaïne in het Verenigd Koninkrijk. Die partij was bestemd voor Nederland. Het was een opmerkelijk verhaal gisteren. Iemand vinden in je strandhokje die daar met een eigen sleutel binnen is gekomen. Het overkwam Els Verhagen uit Dishoek. En wat blijkt, het kan makkelijk vaker voorkomen. Sloten zoals die op strandhuisjes hebben maar een beperkt aantal sleutels. Eén verhuurder zei tegen mij dat ze op al hun strandhuisjes maar 20 verschillende sleutels gebruiken. Hoe dat zit, weet deze sleutelmaker in Middelburg. Nee, dat iemand in een ander strandhuisje zat, nee, daar heb ik nog niet eerder van gehoord. Er zijn heel weinig van die sloten, denk ik, ja. Want het is best een groot slot in zo'n strandhokje. Dus er is niet zoveel uitzoek, nee, dat klopt, ja. Nu adviseert Strandexploitatie Veer om stevigere sloten aan te schaffen. Denkt u dat dat dan het probleem verhelpt? Is een steviger slot dan ook meteen een veiliger slot? Nou, als de mensen binnen willen komen, komen ze wel binnen, denk ik. Ja, het is maar houten deur, hè. Dus meer hoef ik er niet over te zeggen, denk ik. Het beste advies voor strandhuisbezitters blijft dan ook om geen waardevolle spullen in de strandhuisjes achter te laten. Het kabouterbos in Capelle is gered en dat was nog eventjes spannend. Want oprichter Torsten Verhoef kwam 3 maanden geleden om het leven bij een ongeluk. Na een oproep in een huis aan Huisblad besloot Kees Jansen te reageren en hij trommelde zijn 2 zwagers op. Jan wordt opa. Ik ben opa en Kees is ook opa van 4 kleinkindertjes en ik heb er eentje. Dus ja, we lopen hier natuurlijk regelmatig rond. Dus gewoon, dat is heerlijk om dat te doen. Daarom vonden ze het belangrijk dat het werk van Torsten behouden blijft. De komende tijd gaan ze de bestaande kabouters en hun huisjes opknappen, maar ze gaan ook zelf kabouters maken. Dus dat duurt dat misschien wat langer dan bij een echte hobbyist, of net als bij Torsten natuurlijk, maar ja, dat leren we dan wel. Daarnaast liggen er ook nog kabouters van Torsten zelf te wachten op een plekje in het bos. Al weken keken ze er naar uit, de tweelingbroers Michel en Mario. En nu was het dan zover, de 22e editie van de Special Day in Axel. Een speciale dag op de motocrossbaan voor mensen met een verstandelijke of lichamelijke beperking. Meer rijden, dan meer scheuren. Is het niet heel spannend? Ja, spannend ja. Ook andere deelnemers genoten van de dag. Echt wel gaaf om dit mee te maken op een zijspan. Wat voel je dan? Ja, toch wel een beetje die adrenaline. Ja. Misschien heeft u ze al wel zien lopen. Mannen achter een soort wandelwagen met erop een lange stok en eronder een platte plaat. Ze lijken lukraak door de straten lopen, maar dat is schijn. Het gaat om gascontroleurs van Stedin die in heel Zeeland controles doen op gaslekken in leidingen. En dat moet 1 keer in de 5 jaar gebeuren. Dit is Devon. Hij is een van de gascontroleurs die heel wat kilometers aflegt om gasleidingen te controleren op lekkages in heel Zeeland. Dat doet hij met een soort stofzuiger. Ik heb hier van onder een filter, hier een filter, hier een filter en in mijn stok zit ook een filter. En ja, door deze mat is het luchtdicht en zuigt hij alles van onder zo naar boven. En dan mijn apparaatje, als er iets aan de hand is, gaat hij af en dan weet ik precies hoe en wat. Devon loopt niet zomaar over straat, hij weet precies waar hij moet zijn. Nou, ik heb hier een hele mooie tablet en daar staat het hele gasnet van ons staat hierin op GPS. Dus ik kan zo op GPS op 2 meter nauwkeurig kan ik over het gasnet lopen. Daarbij loopt Devon steeds van voordeur naar voordeur. Want netbeheerder Stedin is verantwoordelijk tot aan die voordeur. Deze controles zijn in principe vrij subtiel. Dus er is iemand die even heen en weer loopt. En daar merk je misschien wat van als je iemand even de tuin in en uit ziet lopen. Maar afgezien daarvan is de controle in zichzelf dusdanig subtiel dat we mensen niet voor informeren. Maar wat gebeurt er nou als er een lekkage wordt gevonden? Dan maakt de monteur een melding.
Als het een groot gaslek is of als het een gaslek is in de woonwijk, blijft hij er ook bij. En daarna komen er meerdere monteurs bij om het gaslek zo snel mogelijk te dichten. Gas is eigenlijk reukloos, maar er wordt door GasUnie uit veiligheid een geurtje aan toegevoegd. De reden dat die geur wordt toegevoegd is inderdaad een veiligheidsoverweging. Zodat jij als huiseigenaar ook doorhebt dat er gas aan het lekken is. Elke 5 jaar dus een controle op gaslekken, want in die tijd kan er van alles gebeuren. Het leeuwendeel van de gaslekken wordt veroorzaakt door graafschade. Dus denk aan je buurman die aan het klussen is in zijn tuin en een schuttingpaaltje de grond inslaat en daarbij per ongeluk de gasleiding ook raakt. Ook zien we af en toe graafschade ontstaan wanneer mensen die glasvezelkabel aanleggen onze leidingen ook raken. Wat je ook ziet gebeuren is het verschuiven van grond. En dat kan ook zorgen dat wanneer bijvoorbeeld een lokale steen heen en weer schuift, dat die op een leiding drukt. Dat noemen we puntdruk. Ook dat kan incidenteel gaslekken veroorzaken. Terug naar de gascontroleur, want daarvan zul je niet snel horen klagen. Ja, dit is zeker de ideale baan. Ik mag alleen lopen als het weer mee zit, dus mooi weer. Als het niet te hard waait en ik maak lekker kilometers buiten. Dus ja, wat wil je nog meer? De gascontroles in Zeeland duren nog tot eind oktober. Langzaam maar zeker zien we de herfst een beetje dichterbij komen. Het werd vandaag uiteindelijk maximaal 20 graden. Morgen wordt het weer ietsje warmer, maar dan meteen ook wisselvalliger. Want in de tweede helft van deze week krijgen we regenbuien, wat in het komend weekend ook gepaard kan gaan met onweer. En daarmee besluiten we deze Zeeland Nu. Kijk voor meer nieuws uit Zeeland op onze site, onze app en ook onze social media kanalen. Nog een hele fijne dinsdagavond en tot morgen.